Onder leiding van het Openbaar Ministerie vond er op woensdag 1 december een grote inzet plaats. Dit alles naar aanleiding van een onderzoek van onze buren. Het onderzoek van vandaag dat richt zich op een Belgisch onderzoek. Daar hebben we al langere tijd contact over met de Belgen. Op dit moment hebben we ruim 140 collega's in touw die op 14 verschillende locaties een aantal aanhoudingen en zoekingen doen. En dat is echt een gecombineerd onderzoek samen met de Belgen tegen een aantal drugscriminelen. En hoe komt zo'n grote gezamenlijke actie eigenlijk tot stand? Op het moment dat de Duitsers of de Belgen een onderzoek draaien, of welk ander land ter wereld, dan komt er een rechtshulpverzoek binnen bij ons IRC, dat is ons internationaal rechtshulpcentrum. Daar zitten collega's van de recherche en van de informatieorganisatie. En die werken eigenlijk samen die informatieverzoeken uit en vertalen die naar concrete actie waar de collega's buiten mee verder gaan. Aan dit onderzoek dragen veel verschillende afdelingen van de politie een steentje bij. Maar de politie doet het niet alleen. We werken ook veel samen met externe partners, zoals de FIOD, douane, belastingdienst, maar ook gemeentes en eigenlijk alle integrale partners waar we in reguliere opsporingsonderzoeken mee samenwerken. En dan vragen we ons dan af, waarom zijn die samenwerkingen juist in Limburg zo belangrijk? Nou, kijkende naar de context van Limburg, hè, met ruim 350 kilometer aan grensgebied, is internationale samenwerking niet weg te denken uit ons politiewerk. Wij werken heel vaak internationaal samen met de Duitsers en de Belgen, omdat we zien dat de criminelen niet stoppen bij de grens, dus wij ook niet.